allemaal. Het is een zaterdag en dit is deel 4 van de vlog van de Elzas. We staan hier op bij een kerk. Ik zal even draaien. We staan hier op een heel mooi plekje. Wel ontzettend schuin. We konden de camper niet de waterpas krijgen. En we gaan nu even naar die kerk naartoe. Nou, wat vervolgt. Het loopt hier ontzettend schuin. Dus. Maar we zijn bijna boven. De platte grond van hout gemaakt. Nou, dat treffen wij weer. Het is zaterdag ook nog gratis intree. En er zijn meerdere dingen open. Ja. Nou, hè? Dat is dan leuk. Ja, anders was het 2 keer 9 euro. Ja. Dat scheelt weer een camping. Ja, dat is weer een McDonald'sje. Ja. Nou, tot straks. Nou, dit huisje mag je nu ook bekijken, maar stelt niet zoveel voor. De tuin hier is mooier. Het is een privéhuis. Privéhuis. Nog zo'n huisje. Een beetje in de Mondriaan-stijl. Nou, dit is die beroemde kerk met die hele aparte dak. De toren zit nog in de steigers, zie ik wel. En alles van beton. Dus ontzettend sterk. Hier een fontein. Er staat nu geen water in. Maar zoals je ziet, beton. Hier 3 enorme bellen. Misschien dat ze nog even aangaan. Maar dan horen jullie het wel. Nou, we zullen eens even binnenkijken. Wat er achter die deur is. Nou, mooi is even iedereen uit beeld. Het loopt er allemaal voorlangs en voorlangs, maar even een kleine moment dat er niemand voor loopt. Nou, dit is die beroemde kerk met die aparte dak. Helemaal gemaakt van beton. En daar staat nog een pandje. Daar wonen mensen, of weet ik veel. Maar dat is ook allemaal van beton. En die huisjes hieromheen ook allemaal beton. Dus hufterproof en stormbestendig en oorlogsbestendig nu. In 1950 dit gebouwd, in 1955 was dit klaar.
gaan dit mooie plekje weer verlaten. Gratis gestaan. Ook nog inclusief stroom, ook gratis. Het kerkje even bezocht. De Notre Dame. Notre Dame, zeg Geertje. Bij Ronchamp. Ronchamp. Nou, maar dat zie je ook in de filmpjes natuurlijk. Hè. We gaan weer een stukje zuidelijker. Ik heb weer een camping opgezocht op een camperplaats bij het water. Moet maar even kijken als het wat is. Oh ja, hier staat het nog een keer op de bord. Ronchamp. Ronchamp. Nou, tot later. Mooi. Plat en mooie. Bestelling 10 uur 2510 voor Wallen, Frankrijk. Zo. Plaats van bestemming, zie ik wel. Een heel mooi plekje. Er staat nog een. Zo, zullen we zeggen het. Ik denk dan maar dat snuurt het daar dan. Ja. Zullen we dat maar af. Ik heb hier een voorzet in. Zo, mooi yes. Dat zijn stuk. Ik vind het zo mooi. Over en uit. Nou, daar zijn we op dit mooie plekje. Er staat nog een campertje. En mooi een dal. En daar hoor ik water. Tussen de bergen in. Heel mooi hè. Heel mooi. We moeten nog even uitzoeken wat hierop staat. Ik weet niet wat erop staat, maar ik kan het niet lezen. Dus we zoeken het even uit. Hier een snackwagen. Ik zou niet weten dat die open is, maar het zal mij benieuwen. Ik denk het niet. Met een sluis. Was net te laat, want er ging net een bootje uit. Hij gaat weer dicht, zie je wel. Mooi hier hoor. Hartstikke mooi.
Nog niet helemaal dicht, zie ik wel. Het water is hier ook weer hartstikke helder, hè. Ik zie geen vissen zwemmen. Het is zo helder. Ik schat in dat het al 3-4 meter diep is, maar je ziet nog de bodem. Goedemorgen, zondag en we zijn weer onderweg. Vertrokken van die mooie camperplaats met een mooie waterval en een grote sluis en een zeer stille nacht gehad. Nou, we gaan weer verder en zien we weer wat moois, dan houden we weer op de hoogte. Tot later.
was bijna kan. Nou ben je beuren. Sla dan nog even koers. Nou, dan gaan we straks even kijken, mensen. Al aardig druk. De parkeerplek staat hier vol, maar hier vlakbij is de camperplaats. Sla links af de Veldweg op. En daar gaan we even kijken. Ik ben met. Camping, dat is een hele share. Ik heb 4 moeten maken. Ik heb lozen, ik nog. Nou, ik heb er wel tussen. Ja. Mooi langs de hinder. Wil je eerst vannacht? Ja hoor, dan shit. Dan neem ik eten, dan neem ik de hinderkeien. Dan zit ik al mijn koffietier. Nou, hier weer op een heel mooie camperplaats. Achter de gemeentehuis, de Marie. Daar een leuk prieeltje. En daar staan de campers. Leuk plekje. We gaan even op onderzoek uit hier. Nou, hier zijn we bij de Arc de Senance. Iets van zoutwinning of zoiets. We gaan even binnen kijken of die open is. Het is zondag. De deur lijkt me toe, maar valt misschien ook nog wel mee. We gaan even kijken. Hier zit een mooie bar, restaurant van 1719. Mooi hoor. Ook interessant, helemaal gemaakt van metaal. Een grote paard. En hier hebben we Boquito. Een hele grote gorilla. Ook allemaal gemaakt van onderdelen. Heel leuk. En hier aan de andere kant 2 giraffes.
camperplaats. Dus even kijken als die er is. Dus ik dacht dat het hier was, maar het is nog een stukje verder. Hier staat wel één. Oh, wat is zo? Oh, hier is ook nog wat te doen. Oh ja, hier staan de campers. U bent op bestemming 380 uur vergoed 39 210 Ik heb al gezien wat ik hem neerzet. Frankrijk. De bestemming. Ja. Net zo'n kinderliedje. Nou, zo. Een hele goede morgen. We hebben de camperplaats weer verlaten. Het was niet zo bijzonder. We waren er eerst met 4 personen en gisteravond waren er met elkaar hutje-mutje, want het was maar een klein plekje. Er stonden er wel 10. Die konden niet eens meer wegkomen, ze hadden me ingesloten, maar toen ik vanmorgen wakker werd waren ze allemaal weer weg. Dus dat viel mee. Even naar Lidl geweest nu en we gaan nu naar een waterval. Als we daarbij kunnen komen, want het heeft de hele nacht en gisteravond geregend. Nou, ik hou u op de hoogte. Tot later. We zitten op 625 meter en we stijgen nog steeds. En Geertje gaat hiernaast nu even filmen. Zo, hier zijn we dan onderweg met een gigantisch mooi diepe dal. Onderweg naar de waterval. Geweldig. Dit is zo'n stopplek met een fototoestelletje. Nou, dit is echt super mooi. We zitten op 650 meter hoogte. Ook eens een leuk dorpje hier. Schitterend aanzicht. Maar helaas jammer van de regen. Nog 3 minuutjes te gaan naar de waterval. Nou, hier is die grote waterval dan. Moet 60 meter hoog wezen. Nou, ik geloof het wel. Je gaat daarheen. En dan loopt er helemaal daarheen. Mooi hoor. Mooie omgeving. Ik heb Geertje geroepen dat ze foto's kan nemen, maar ik ben bang dat ze hier niet op durft te staan. Wel mooi, heel mooi. En hier is op te zien waar hij helemaal heen loopt. En waar de watervallen, meerdere plekken zijn hier in de omgeving. Maar dit is de enige val waar je zo bij kan komen. Die andere moet je allemaal de bergschoenen aan hebben. Cascades de Harrisons. Of Harrison.
mensen, we moeten er wat voor over hebben voor jullie om de mooie filmpjes te laten zien. We rijden over het kleinste weggetje boven door de bergen weer. 720 meter hoogte hier weer. En ja, het zijn wel normale weggetjes hoor. Maar hobbel op, bultje op, bultje af. Haakse bochten, loopings. Maar heel mooi hier. We gaan nu naar een grote stuwdam. Dus ik ben benieuwd hoe dat eruit ziet. Nou, onderweg even hier gestopt. Er stond een pijl van panoramazicht met een restaurant hier achter mij, maar die is helaas dicht. Daar zie je in de verte allemaal bootjes, 3, 4 zo. En hier loopt het daar zo helemaal. Hele grote meer. Mooi hoor. Mooie beplanting, allemaal bossen aan de zijkant. Panorama view. Nou, ik wil even een foto maken. Een mooie oude brug. Houdt hier wel. Een smal bruggetje hoor. Voor ons zie je de stuwdam al. Ik zie hem al. Ik weet niet als ik mag dronen, dan ga ik er even dronen. Dan moeten we even zien dat het mag. Nou, we zijn er. We zullen even buiten kijken. Ik ben benieuwd. Nou, hier staan we bij die stuwdam. Hier grote borden allemaal, wat het allemaal is. En zoals je ziet is het zo van boven. Zo. Oh, dat zijn allemaal verschillende, zie ik wel. Ja. Een joekel. Hoe hoog zou die wezen? Het gaat in een meter of 80 of 100. Groot hoor.
net even gedroomd. Mocht er eigenlijk niet volgens mij, want ik heb zo'n app waar ik op kan zien waar ik mag dronen en het staat net nog in het rode. Nou, ik zei een keer, ik zei ik kak erop hoor. Maar, ik heb snel even een minuutje, 2 minuutjes naar hier gevlogen. Dat zie je wel op de beelden. Mooi, het is hartstikke mooi weer weer. Het is nu weer 23 graden. Het zonnetje is zelfs heet. Ja, we zijn nog niet op de plaats van de bestemming en dan wil ik aan vandaag nog wel komen. Dan hebben we het zuidelijkste puntje van onze route bereikt. Dat is nog 40 minuutjes rijden. En daar zien we in die buurt wel even weer op een camping. Want we moeten ook even weer wat stroom hebben. De rest hebben we nog wel. Stroom niet, hè? Stroom is op. Kom dus. Oh, lekker bulten. Oh, dat is wel minus. Rijden we nu allemaal langs het water. Schitterende omgeving. Echt waar. Schitterende omgeving hoor. Oh, je bent aan het vissen. Tot de afslag langs de baan is de afslag naar Mulles Savoie D1084. We zijn bijna in het bekende plaatsje Nantua. Dat is ons eindbestemming voor de Engelse, de Elzas bedoel ik. Engelse. Intermarché is hier op wielen. Nantua jongens, Nantua. Strand.
U wordt allemaal bedankt voor het kijken. Dit was de route van de Elzas en de Sura. We vonden het eerste gedeelte het allermooiste met die mooie dorpjes van onszelf. En de laatste gedeelte waren wel hele mooie routes. Maar het was met elkaar een heel zeer geslaagde route. Ik hoop dat u in de toekomst ook bij ons komt kijken. We maken steeds meer vlogjes en dat soort dingen. En we gaan nu ook nog niet stoppen natuurlijk, want we moeten ook nog weer terug naar Nederland. Dat is ook weer ongeveer een 1,5 week. Daar vlog ik ook wel even weer. Die filmpje maak ik dan thuis. En word abonnee zou ik zeggen. En blijf kijken, blijf ons volgen. En tot de volgende keer.